Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben belangrijk nieuws voor u op een rij gezet. En we doen dat vanuit een speciale locatie. We zijn in de bibliotheek van Courtyard Marriott. En dat heeft te maken met een interview dat we later in deze uitzending laten zien met de Resident Coordinator voor de United Nations voor Trinidad en Tobago, Suriname, Curaçao, Aruba en Sint Maarten, Miss Johanna Kazana. Daarover later meer. Laten we beginnen met het belangrijkste nieuws. Volgens minister Cooper is er een lijst met 10.000 terreinen. Het is de opening van de Extra vandaag. Volgens minister Cooper is er een lijst van meer dan 10.000 percelen die gelegaliseerd moeten worden. De groep mensen die zichzelf hier schuldig aan maakt, legt nu druk op de overheid om snel antwoord te krijgen. En dat zei hij in het parlement. Er moeten nu juristen gezocht worden om domeinbeheer te ondersteunen bij het legalisatietraject. Dus veel druk is er op de overheid. Cooper zegt het moet natuurlijk allemaal zorgvuldig gebeuren. En dat moet ook het beleid van de regering zijn. En hij deed zijn uitlatingen tijdens een debat over het regeringsprogramma in het parlement. Volgens de minister is de dienst domeinbeheer een hoofdpijndossier, juist omdat er zoveel juristen moeten worden aangetrokken om onder meer het probleem met de 10.000 percelen die gelegaliseerd moeten worden. Bonaire opent een satellietstation. Daar was al lang over gesproken, daar wordt al lang over gesproken, maar op 22 april vindt de officiële opening plaats van het Galileo satellietstation op Bonaire. En bij die opening wordt er een conferentie gehouden over de inzet van satellietsystemen van de Europese Unie in het Caribisch gebied. Zoals wellicht bekend, deze satellieten die hebben een functie op het gebied van veiligheidstaken, maar ook klimaatonderzoek en de detectie van sargassen. En het is een belangrijke stap voor Bonaire, dit Galileo-station, omdat het een onderdeel is van de Europese wereldwijde satellietnavigatiesysteem en dat heet Galileo. Het station is gebouwd om de nauwkeurigheid en de betrouwbaarheid van deze signalen wereldwijd te verbeteren. Man veroordeeld voor seks met minderjarigen. Gisteren heeft de rechter een man veroordeeld. Hij is veroordeeld tot 24 maanden, dus 2 jaar, waarvan 1 jaar voorwaardelijk. En dat vanwege het feit dat hij een langdurige seksuele relatie met een minderjarige had. Het gaat om een man die geboren is in Colombia, die nu 30 jaar oud is. En hij heeft van 1 september 2026, hij heeft een langere periode, dus verschillende maanden, een relatie gehad met een meisje van 15 jaar. En zij heeft verklaard dat het allemaal vrijwillig was en dat ze verliefd was op de man. Maar de man heeft haar geld gegeven en spulletjes en dat soort zaken om de relatie gaande te houden. Uiteindelijk zegt de rechter, hij is veroordeeld omdat hij schuldig is. Het Openbaar Ministerie had een iets hogere als straf geëist, namelijk 3 jaar, waarvan 1 jaar voorwaardelijk. Maar dat heeft de rechter iets verlaagd. Politie controleert op dragen van gordel. Dat gebeurde gisteren tijdens een verkeerscontrole op de Hersweg. De politie heeft tijdens die controle specifiek gecontroleerd op het dragen van de veiligheidsgordel. En opvallend was dat veel automobilisten hun veiligheidsgordel niet droegen. Daarom heeft de politie veel boetes uitgedeeld en aangekondigd dat ze meer controles zullen houden. Dus als u toch in de auto stapt, denk daaraan. Auto-ongeluk bij Daniel, dat gebeurde gisterochtend. Toen moest de politie naar Daniel gaan, omdat er een ongeluk was tussen een Kia en een Hyundai. Daarbij raakte 1 persoon gewond en toen de ambulance kwam heeft hij het slachtoffer naar het CMC vervoerd voor verdere medische behandeling. Het was een opvallend ernstig ongeluk, u weet het, dagelijks op Curaçao vinden ongelukken plaats. Maar daarbij het geval van Daniel, waar vaker ongelukken hebben plaatsgevonden, heeft het ook nog te maken met hoge snelheid. Mensen rijden daar heel hard vaak. Man probeert werkzaamheden te stoppen. Dat is een verhaal waarbij de politie naar Barboquet moest gaan. Iemand is het daar niet eens met de werkzaamheden op de weg en dacht, weet je wat, ik zet gewoon mijn auto daar neer, dan kunnen ze niet verder werken. Nou, dat zorgde natuurlijk weer voor commotie. De politie heeft met de eigenaar gesproken en wist te bewerkstelligen dat het voertuig werd weggehaald. Maar het is niet de eerste keer, want eerder deze week waren er ook problemen over een weg van Barboquet naar Ceruloraweg en waarbij er
ruzie is, commotie is over wiens terrein waar gebouwd mag worden. Het is daar soms een beetje, de gemoederen lopen daar soms wat hoger op. Dan nog kinderen bouwen aan een stadion. Dat is een project in het kader van het WK voor kinderen. Dat begint natuurlijk op 19 april, georganiseerd door de Fondation Bicentini. En nu was er een mooi moment waarop kinderen op verschillende terreinen van Curaçao tribunes bouwen. Er zijn 48 deelnemende landen. Elk land, dus elke school die meedoet, krijgt 10 echte gebruikte tribunestoelen. En die worden opnieuw tot leven gebracht met verf en creativiteit. Bijvoorbeeld een land dat Canada vertegenwoordigt, zal het in rood en wit gaan schilderen. En uiteindelijk worden al deze stoelen bij elkaar gebracht. En dan heb je een speciaal stadion voor 480 toeschouwers voor het WK voor kinderen. U ziet het op de beelden. En wij gaan even naar een break en zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Toen ik op zoek was naar een auto heb ik eigenlijk rondjes gereden om het eiland. Mijn vader vertelde dat ze hier hele betrouwbare Chinese auto's verkochten. Dus toen ben ik ingestapt. Er was eigenlijk al direct een klik, voelde me heel erg welkom. Geen enkele vraag was te veel. Als ik tussendoor ook even appte omdat ik vragen had, werd het direct beantwoord. Hele fijne service, heel vriendelijk. Ik ben heel blij mee. En voor mij heb ik vooral gekeken naar de prijs-kwaliteitsverhouding voor een auto. En Dongfeng biedt heel veel functies voor een betaalbare prijs. En dat maakt het voor mij heel erg interessant. Daarnaast heb ik ook heel veel research gedaan online. En kwam Dongfeng er ook echt als een betrouwbare goede partij uit met goede reviews. We gaan verder met Extra Journaal. Ik gaf het al aan, we zijn bij Courtyard Marriott en we hadden eerder een interview met Miss Johanna Kazana. Zij is resident coordinator voor de Verenigde Naties en zij is verantwoordelijk voor contacten met Trinidad en Tobago, Suriname, Curaçao, Aruba en Sint Maarten. En ze is opnieuw op bezoek. 3 jaar geleden was ze hier al en we praten met haar over de voortgang en het werk dat de Verenigde Naties doet voor Curaçao. Goed werk en waarbij ze ook heel positief is over verschillende zaken van Curaçao. Kijk naar een deel van het interview. Miss Johanna Kazana, de resident coordinator for the United Nations for Trinidad and Tobago, Suriname, Curaçao, Aruba and Sint Maarten. Welcome on Curaçao. It's an honor to have this interview with you. You're here for a visit. First visit on Curaçao was in 2023. During this visit you meet with different people here from the government and other organizations. How is it going so far? Thank you very much. I'm very pleased to be back in Curaçao. I've started in the job as resident coordinator back in 2023 and this was the first time I visited Curaçao as part of the regional tour. As you said, I'm also working with Aruba and Sint Maarten and I'm based in Trinidad and Tobago. I have a separate office also in Suriname, so it's a lot of countries to cover. Beautiful islands. We have really a special set of islands. Yes. And being the United Nations family, we have also other colleagues who are on a regular basis coming and visiting Curaçao, different parts of the United Nations network, UNESCO, UNDP. We also have colleagues from UNOPS who are engaging in more and more active cooperation. We have colleagues from the United Nations Disaster Risk Reduction Program. So it's a very kind of rich cooperation agenda, but indeed, this week I'm here for the kind of high-level meetings. Yesterday we had the meeting already with the governor of Curaçao, with the Prime Minister and with the Cabinet of Ministers. I was really very pleased that we had 1 hour of a
real exchange on how the cooperation is going and what are the new emerging opportunities and priorities for the future. And how is the cooperation going on until now? I think this is a moment of really very active engagement. I think, of course, one has to consider that because of the governance specificity of Curaçao, Curaçao being part of the kingdom structures, of course, the presence and engagement between United Nations programs and funds and programs is not exactly the same as you would have in a developing country on the lower level of income with much more typical development issues. In Curaçao, this is an agenda of partnership. It's an agenda of more analytical work and foresight work and helping the government to plan how to address, how to integrate resilience into the way that institutions work. So it's much more analytical, it's much more strategic planning, it's much more helping the government to use experience of other countries on climate change, on disaster risk reduction, on diversification of the economy, on also integration of the migrants into the productive capacity of the country. So I would say that it's a very, very interesting cooperation agenda, and I think that the government of Curaçao is turning to the UN with questions which are really interesting and complex. So we are happy to engage. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want de Verenigde Staten, niet naties, daar had ik het net over. De Verenigde Staten Amerika hebben de Venezolaanse interim-president Delcy Rodriguez van de sanctielijst gehaald. Daar stond ze op sinds 2018, nadat ze vicepresident was geworden onder president Nicolás Maduro. Nadat de Amerikanen Maduro in januari gevangen hebben genomen en Rodriguez de leiding over Venezuela overnam, is ze gaan samenwerken met Amerika, in tegenstelling tot haar voorganger. Rodriguez maakte onder meer afspraken over olie met de Amerikanen, heel belangrijk voor president Trump. Dat ze van de sanctielijst is gehaald noemt ze een belangrijke stap op weg naar de normalisering van de Venezolaanse relatie met Amerika. De Amerikaanse president Donald Trump liet zich meerdere keren erg tevreden uit over haar optreden en Washington schaalde eerder ook al sancties af die waren gericht op de Venezolaanse economie. Rodriguez hoopt dat die sancties helemaal worden opgeheven. Ze staat nog wel op de sanctielijst van de Europese Unie, maar buitenlandchef Kaja Kallas heeft gezegd dat er zal worden voorgesteld om Rodriguez daarvan af te halen. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Access Journaal. We gunnen u een heel fijn en prettig paasweekend. We zijn er dinsdag weer en ik hoop u ook het allerbeste. Geniet ervan. Tot ziens. Dag.